Marie-Jean! Welkom bij The Sky is the Limit. Het programma dat zonder schroom binnenkijkt bij de Happy Few van Vlaanderen. Danielle keert samen met haar toyboy Tom terug naar de Côte d'Azur, waar ze vroeger zo gelukkig was. Voor mij is dat hier heel emotioneel om hier terug te komen. In zijn caramelborgade, Marie de la Mer. Dat is echt 60 jaar geleden of zo dat ik hier nog zien geweest. Kijk, Danielle, je moet eens zien wat ik hier vind. Dat is die klak die ik al van vorige zomer ontzoeken ben toen dat wij hier ook waren in zijn caramelborgade, Marie de la Mer. Thomas de la Mer. Ja, ja, voilà. En dan zijn we naar hier gekomen met de vliegende notto, hè. Thomas. En een vliegende notto. Een helikopter, hè. Oh, zo schoon. De panorama fantastiek, hè, Thomas. Kijk, Danielle, zie je dit? Ze hebben hier ook speelgoed whisky voor de kleine mannen. Allee. Die tablet is kapot. Zeg, Danielle, je moet eens zien. Hier liggen condomen in de frigo. Mijn voeten doen zeer. Ja, wij vragen dat soms om in de frigo te liggen, want onze Danielle die lust dat wel nog eens scheren. Een calipo. Maar dan krijgt Danielle telefoon van de man met wie ze hier vroeger woonde. De kunstenaar Zivo. Hallo, Zivo, zijn jij al ingecheckt? Ja, daar is eigenlijk feitelijk als Danielle lang mee samengewoond met die en Ivo. Zivo. In welke kamernummer heb jij? 69. 69, dat is 96. Mijn petit cochon, die. Allez. Tom, ik ben heel even weg. Blijf jij hier even zitten? Ja. Ja. Ja, als je. Als die een Ivo belt, ja, dan. Zivo. Zivo, ja, juist, ja. Ja. Wat denkt u dat ze nu aan het doen zijn, Danielle en Zivo? Ja, dat weet ik niet, ja. Ja, en waarom gaat u niet kijken? Ja, ik zou wel willen, maar Danielle doet altijd de deur op slot. Ja, dat gaat niet, hè. Zijn hier niet geren?